Een collega van deze Malkwijn hier juist op hetzelfde plak meer moeite met de tijdelijke verkeerssituatie. Hij rekken van de dik en dat kwam even de chauffeur mij door de glade betonplaten. De Franse vervierder wie onderwijs naar de melkpoeierfabriek van Trouw Nutrition in Sleert. De bergingsoperatie wordt 2,5 uur. Neffens gewoon vrachtwijnchauffeurs binnen de betonplaten te glad benamen bij minwaar. Ik buschauffeurs vernemen dat. Ja, zo nodig is ik glad wezen. Maar wie het waar is, dan ben ik glad. Als je gewoon met gepaste snelheid tussendoor rijdt, dan gaat het wel. Al binnen die al wel op een hichte van de glade platen. Als je uit een chauffeur constateert dat ze glad binnen, dan belt hier de verkeersleiding en dan komt het buis op beeld te staan en dan weten wij het. De provincie Friesland neemt voor eerst geen maatregels. Wel wordt er sjoen naar de mogelijkheid om extra borden te plaatsen. Maar mogelijk wordt er ook wel gewoon te hard rieden, zo zei de provincie. Het werk onder wij van de Lemmer wordt het volle langer als pland. Het moet nou eind dit jaar klaar wezen.